Hier ons Keerpaard in het Wieselerheide. We zijn omstreeks 20 of jaar ben we alle meer voor een wenningbrand. Vrij snel was duidelijk dat de brand al vrij ontwikkelen wie en uitslaan wie. En daarom is ik opschaald naar middelbrand. En met behulp van een groot watertransport vanwege de waterwinning en een hoogwerker werd de brand al bestreden. En hoe zit het er nou voor? Is de pleats nog te redden? Nee, de plaats is niet meer te redden. De bewoner die op het moment van ontstaan van de brand wie die thuis. In het varhuis is de brand waarschijnlijk ontstaan. Die is daarna de troslijn naar het achterste gedeelte en de loods. En ja, zowel het wenhuis als de loods die kunnen als verlemd beschouwen worden. En de bewoner is er dus uit, maar zitten er nog oren, zitten er nog beesten bijgelijks in? Of oren vee misschien? Nee, verder ben er geen persoonlijke ongemakken gebeurd, maar er is ook geen vee belutsten bij de brand. En hoe zit het met het asbest? Dat lag op het dak, begreep ik. Ja, we hebben uitgang van asbest op het dak. Vermoedelijk is dat inderdaad het geval. De reek met de roetdeeltjes loeken hier door de weilanden heen. Het zijn een aantal eigenaren van die landerijen werd het omgod. En die krijgen persoonlijk via een brief bericht van ons. En hoe nou verder? Het wordt nou nog naaiblust, denk ik. Ja, ze zijn nu druk met het nijblussen. Er is genoeg water, dus ja, de restanten worden nu afblust. We zijn nog met een meerploeg in het veld om in kaart te brengen van waar de roetdeeltjes deel komen en in welk gebied dat gebeurt. En kun je al wat zeggen over de oorzaak van de brand? Nee, over de oorzaak is verder niks bekend. Ja, behalve dat het in het Varrijn ontstaan is, maar verder is er niks op bekend.